Goedemorgen. Vandaag een antwoord op de vraag van Inge. Inge is nu al een aantal weken bezig met een dieet. En ze valt goed af tot nu toe. Ze verliest elke week wel wat gewicht. Alleen heeft ze een nare bijkomstigheid. Ze ervaart een nare bijkomstigheid, want sinds ze dit dieet volgt, sinds ze aan het afvallen is, stinkt ze enorm. Dit vindt ze zelf en vindt haar omgeving ook. Haar adem stinkt veel meer ten opzichte van eerder. Haar urine stinkt veel meer ten opzichte van eerder. Haar ontlasting stinkt veel meer ten opzichte van eerder. En haar zweet stinkt veel meer ten opzichte van eerder. Dat vindt ze niet zo prettig. Vindt haar omgeving ook niet zo prettig. En ze vraagt zich af, hoe kan het? Hoe kan het dat ik zo stink, dat mijn adem, mijn zweet, mijn urine en mijn ontlasting zoveel meer stinken, zoveel sterker ruiken ten opzichte van eerder, nu ik een dieet aan het volgen ben en aan het afvallen ben? Hoe kan dat? Nou, Inge, je adem, je zweet, je urine en je ontlasting bezit stoffen, waaronder aromatische verbindingen welke geur met zich meebrengen. Nou ja, welke je kan ervaren als geur. Dus je adem, je zweet, je urine en je ontlasting geuren altijd. Kan je altijd waarnemen met jouw reukorgaan, jouw neus. Dus er zit altijd wel een geur aan. Maar zodra die geurstoffen aanwezig in je adem, je zweet, je urine, je ontlasting nauwelijks tot niet verdund worden, ja, dan raken ze erg geconcentreerd en zal je de geuren als zeer sterk gaan ervaren. En sterke geuren betitelen we vaak als stank. Sterke geuren vinden we niet prettig. Dus op het moment dat jij nu merkt dat je adem, je zweet, je urine en je ontlasting veel meer stinken ten opzichte van eerder, dan betekent dat de stoffen daarin aanwezig veel minder goed verdund zijn. Ten opzichte van eerder veel meer geconcentreerd zijn geraakt ten opzichte van eerder. Want ja, dan wordt de geur sterker en een sterke geur ervaren we vaak als stank. Hoe zit het? Je adem, je zweet, je urine en je ontlasting bezitten de afvalstoffen uit jouw lijf. Je hebt gasvormige afvalstoffen, die adem je uit. Je hebt afvalstoffen in de vorm van zouten, die zweet je uit. Je hebt wateroplosbare afvalstoffen, die plas je uit. En je hebt vetoplosbare afvalstoffen, die poep je uit. Dus je adem, je zweet, je urine en je ontlasting bezitten afvalstoffen. Afvalstoffen worden altijd gevormd in je lijf gedurende de helft van de stofwisseling in je lijf. De helft van de stofwisseling in je lijf betreffen namelijk afbraakprocessen. Daarbij komen afbraakproducten, afvalstoffen vrij. Dus dat is altijd zo. Maar wanneer jij een dieet volgt en gericht bent op gewichtsverlies, wil jij dat behalve dat halve deel van de stofwisseling, die afbraakprocessen in je lijf, in je cellen, wil je ook nog eens dat er extra afbraakprocessen plaatsvinden, namelijk de afbraak van je brandstofreserves, je vetreserves het liefst. Dus gedurende gewichtsverlies vinden er veel meer afbraakprocessen plaats in je lijf en worden er dus ook veel meer afbraakproducten, afvalstoffen gevormd in jouw weefsels. Wanneer deze niet ook beter verdund worden, en dat is afhankelijk van de verdeling van vocht over jouw weefsels, want in jouw weefsels worden die afvalstoffen gevormd, ja, dan zullen de afvalstoffen in jouw weefsels veel geconcentreerder zijn ten opzichte van anders. En zal jij meer gaan stinken. Hè? Dus wanneer je die uitscheidt met je adem, hetgeen je uitblaast, uitzweet, uitplast, uitpoept, dan zullen die stoffen, de aromatische verbindingen daarin, de geurstoffen erin, zullen veel geconcentreerder zijn. En ja, zul jij dus meer stinken. Dit betekent
betekent dat wanneer jij sinds de start van je dieet en sinds dat er meer afvalstoffen gevormd zijn in jouw lijf, ook meer bent gaan stinken, dat de verdeling van vocht over jouw weefsels niet zo goed verloopt, niet beter is gaan verlopen, dat die slechter is gaan verlopen. Want als de verdeling van vocht over jouw weefsels gewoon goed had verlopen, hadden de extra afvalstoffen die gedurende gewichtsverlies gevormd worden in jouw lijf, in jouw weefsels, alsnog wel goed verdund kunnen worden en hadden ze niet zo sterk hoeven geuren. Had jij niet zo hoeven stinken. Had jouw adem, jouw urine, jouw zweet en jouw ontlasting niet zo hoeven stinken. Dit doet dus vermoeden dat sinds de start van jouw dieet de verdeling van vocht over jouw weefsels, daar waar die afvalstoffen gevormd worden, die verdund moeten worden, niet zo goed verloopt, slechter is gaan verlopen. Nou, waar is nou de verdeling van vocht over jouw weefsels van afhankelijk? De verdeling van vocht over jouw weefsels is iets wat heel goed gereguleerd wordt in je lijf. Met behulp van hormonen. Alleen, die hormonen die kunnen niet goed werken wanneer jij je lijf niet goed voedt. En wat houdt dat in, je lijf goed voeden? Nou, je moet altijd, of jij nu op dieet bent of niet, je lijf goed voeden. In welke stoffen? Vocht en alle zogenaamde essentiële voedingsstoffen, stoffen die je lichaam niet zelf kan vormen. Die moet het verkrijgen van jou, of je nu aan het afvallen bent of niet. Wanneer je lichaam daar tekorten in ervaart, in vocht en essentiële voedingsstoffen, doordat jij die onvoldoende aanlevert aan je lichaam, dan kunnen de hormonen die vocht over jouw weefsels moeten verdelen, de regulatie van vocht over jouw weefsels regelen, niet goed werken, zal de verdeling van vocht over jouw weefsels verslechteren, zullen de afvalstoffen in jouw weefsels sterk geconcentreerd raken en zal je adem, je zweet, je urine en je ontlasting, daar waar die afvalstoffen meer uitgescheiden moeten worden uit je lichaam, veel sterker geconcentreerd zijn en veel meer gaan stinken, geuren, sterker gaan ruiken. En zal jij meer gaan stinken. Dit is dus afhankelijk van hoe goed jij je lichaam ten tijde van je dieet blijft voeden. Hoe goed jij je lichaam voorziet in vocht en essentiële voedingsstoffen. Gezien het feit dat jij veel meer bent gaan stinken, wat dus duidt op het feit dat de verdeling van vocht over jouw weefsels verslechterd is geraakt en dus ook de verdunning van de afvalstoffen in jouw weefsels, doet dat vermoeden dat jij je lichaam niet zo goed hebt gevoed. Maar dat betekent dat jij wel weer minder kan gaan stinken zodra en wanneer jij je lichaam beter voedt, beter voorziet in vocht en essentiële voedingsstoffen, zodat de verdeling van vocht over jouw weefsels weer kan verbeteren, de verdunning van de afvalstoffen in je lijf weer beter kan gaan verlopen en verdunde afvalstoffen in je adem, je zweet, je urine en je ontlasting, ja, die stinken niet zo. Dus dat staat jou te doen. Want weet je ook dat wanneer afvalstoffen niet zo goed verdund worden, dat de zuurtegraad in jouw weefsels niet optimaal zou zijn en dan gaat jouw gewichtsverlies ook verslechteren op den duur. Dus ook wanneer jij een goed gewichtsverlies wilt behouden gedurende het volgen van je dieet, moet jij dus nu goed zorgen voor een betere voedingstoestand in je lijf. Moet jij je lijf beter voeden met vocht en essentiële voedingsstoffen, want dan zal de verdeling van vocht over jouw weefsels verbeteren, zal de verdunning van afvalstoffen in jouw weefsels beter plaatsvinden, zul jij minder gaan stinken, maar zal ook de stofwisseling in jouw lijf beter blijven verlopen dankzij een betere zuurtegraad, het behoud van een betere, goede, optimale zuurtegraad in jouw weefsels.